Een 21-jarige man uit Verwert had justerjoen op de N357 bij Holwert met zijn verkeersregelaar omrieden. De man wil ook omdat de dik aansletten wie. Hij ried terug de aanzetting en sleepte de verkeersregelaar een paar 100 meter mee de motorkap. Het 34-jarige slachtoffer rekke vroeg onder een knibbel, de autorieder is ongehouden. Verschillende Friese gemeenten moeten haar nieuw voor de jochter verantwoorden voor de WMO-vergoeding voor huishoudelijke hulp. Onder andere de Sociale Zaken en Werkgelegenheid Noordwest-Friesland en de gemeente Dantum-Mediel. Nevens de rechtbank is het tal zaken hoe de huishoudelijke hulp dit jaar met 80% aannam. Opnieuw binnen er minder Friesen die een WW-uitkering krijgen. In juni 3% minder dan een maand eerder. Friesland jet bij de top 3 van regio's met de grootste deelgang in WW-uitkerings. Dat blijkt uit cijfers van de uitkeringsorganisatie UWV. Het aantal uitkerings neemt al langer aan. De landelijke luchtmachtdagen met de Takkenmier werden in Ljout op 10,5 juni. Vanwege de grote stream bezieken zit er een soort politie-inzet nodig. Ik wil een soort dieken aanzet. De gemeente Menamerdeel roept inwoners die het op die dagen wat organiseren willen op je nou al rekening met te houden. Juni is nog zinnen, maar vannacht begint de loft. De temperatuur leidt om de 14 graden in. Morgen begint de dag met bewolking en buien. Let het droeg in de zinnen erbij. Het wordt dan 24 graden.